Essa quita un podcast compilador di Pursi Sicilia. Si bota interesada en compilation di qualche materia gis la gamisa. This compilation is made by Pursi Sicilia. If you want compilation on other topics, just let me know. Welkom. Vandaag duiken we in een stapel bronnen die je ons hebt gestuurd. En die gaan over een van de meest fundamentele onderwerpen die er zijn. Voortplanting. En seksualiteit. Ja, we hebben hier een mix van wat lijkt op een hoofdstuk uit een biologieboek en een hele gedetailleerde lijst met begrippen. Echt van de celcyclus tot dan de geboorte, alles staat erin. Precies, het is een lijst die ons meeneemt op een complete reis. Hè? Van het allerkleinste, onzichtbare niveau tot het meest levensveranderende moment dat de mens kan meemaken. De blauwdruk van het leven zelf. Dat is het. Oké, onze missie is dus om een helder pad voor je te banen door die complexe, maar absoluut fascinerende wereld. We volgen de logica in je bronnen. We beginnen klein, bij de bouwstenen, en we eindigen bij de geboorte. Laten we dit eens uitpakken. Goed plan. En de bronnen gooien ons eigenlijk meteen in het diepe met een fundamentele keuze. Een keuze. Ja, een keuze die het leven op aarde al miljarden jaren maakt. Tussen twee totaal verschillende filosofieën zou je kunnen zeggen. Je bedoelt die tweedeling tussen ongeslachtelijke en geslachtelijke voortplanting. Precies. Ongeslachtelijk, dat klinkt in eerste instantie, simpel. Een plant met een uitloper of zo. Maar jouw notities noemen ook natuurlijk en kunstmatig klonen. En dat voelt meteen een stuk geavanceerder. Zeker. En dan vraag ik me af, waarom zou je überhaupt voor iets anders kiezen? Als je gewoon een perfecte kopie van jezelf kunt maken. Dat klinkt toch ontzettend efficiënt? Het is ook efficiënt. Ongelooflijk efficiënt zelfs. Kijk, bij ongeslachtelijke voortplanting, of het nou een aardappel is of een gekloond schaap in een lab. Ja. Je creëert een genetische kopie. Het organisme is identiek aan de ouder. Dus als de omstandigheden perfect zijn voor die ouder, zijn ze dat ook voor de nakomeling. Juist. Het is een strategie van behoud. Van consolidatie, zeg maar. Genetisch gezien, never change a winning team. Maar dat klinkt ook riskant. Want wat als de omstandigheden veranderen? Precies. Dan is het hele team in één klap kwetsbaar. Exact, je raakt de kern. Vergelijk het met landbouw. Zo'n monocultuur, een veld vol met genetisch identieke maisplanten, is super efficiënt in een perfect seizoen. Maximale opbrengst. Ja, maar als er één nieuwe schimmel opduikt, of een plaag waar die specifieke plantensoort gevoelig voor is, dan kan de hele oogst in één keer weg zijn. Er is geen plan B. Weg. Er is geen plan B. En geslachtelijke voortplanting is dan plan B. Nou, het is veel meer dan dat. Geslachtelijke voortplanting is de strategie van een wild oerbos. Oké. Dat oerbos is misschien minder efficiënt dan die akker. Maar door die enorme genetische variatie zijn er altijd wel soorten die een ramp overleven. Een ziekte, een klimaatverandering. Ah, juist. En dit is waar je bronnen het hebben over celfusie en die speciale celdeling, meiose. In plaats van te kopiëren worden de genen van twee ouders gemixt. Dus het resultaat is geen kopie? Nee, het is een unieke nieuwe combinatie. En die variatie, dat is de motor van evolutie. Het is de verzegeringspolis van het leven eigenlijk. Oké, dus die strategie van mixen is evolutionair gezien de winnaar voor complexe organismen. En ik neem aan dat de menselijke hardware, waar het grootste deel van je bronnen over gaat, Ja, dat die dan ook volledig is geoptimaliseerd voor die ene taak. volledig. En de manier waarop is fascinerend, omdat de hardware van de man en de vrouw zo fundamenteel verschillend is ontworpen, maar wel voor dat ene gezamenlijke doel. Oké, vertel. Nou, het vrouwelijk voortplantingsinstelvel is, zoals de bronnen beschrijven, grotendeels intern. Je kunt het zien als een soort high-tech incubator. Ontworpen voor een uiterst zorgvuldig cyclisch proces. Alles draait om kwaliteit. Elke maand wordt er 1 eicel met precisie geselecteerd. 1 maar. 1. En de hele omgeving wordt voorbereid op bevruchting
En als dat lukt, op het 9 maanden lang voeden en beschermen van een embryo. Alles is naar binnen gericht. Op zorg en ontwikkeling. Terwijl het mannelijke stelsel, zoals beschreven, veel meer naar buiten is gericht. Inderdaad. De bronnen hebben het over massaproductie van spermacellen. Dat klinkt, een beetje ongericht. Is dat niet gewoon kwantiteit boven kwaliteit? Dat is een uitstekende manier om het te zien. Het staat in schril contrast met die zorgvuldige selectie bij de vrouw. Het mannelijk systeem is continu bezig met het produceren van miljoenen spermacellen. Miljoenen. En die kwantiteit is absoluut noodzakelijk. Want je moet je voorstellen, de reis die zo'n spermacel moet afleggen, die is ongelooflijk zwaar, vol met obstakels. Een afvalrace. Een extreme afvalrace. Van de miljoenen die aan de start verschijnen, zullen er maar een paar honderd de eicel überhaupt bereiken. Oké, dus we hebben 2 compleet verschillende systemen. 2 tegengestelde strategieën. Kwaliteit versus kwantiteit. Maar wat coördineert dit allemaal? Aha, Het kan niet op toeval berusten dat een eicel precies op het juiste moment klaarstaat. Er moet er een soort centraal commando zijn. dat commando is er zeker. En het zit niet in de voortplantingsorganen zelf. Nee, het zit diep in de hersenen. Je notities staan vol met de termen die hier cruciaal zijn. Hormonen, hypofyse, hypothalamus. Dat is het onzichtbare netwerk dat alles aanstuurt. Hier wordt het pas echt interessant, vind ik. Het idee dat de hersenen de dirigenten zijn van dit hele orkest. Het is een perfecte analogie. De organen voeren alleen maar uit. Precies. De hypothalamus en de hypofyse, dat zijn de dirigent en de concertmeester. De hypothalamus leest constant de hormoonniveaus in het bloed, als een dirigent die naar zijn orkest luistert. Oké. En op basis daarvan geeft hij subtiele signalen af aan de hypofyse. En de hypofyse vertaalt die signalen weer naar specifieke opdrachtenhormonen dus, die via de bloedbaan naar de muzikanten gaan. De eierstokken en zaadballen. Juist. Maar het is geen eenrichtingsverkeer, neem ik aan. De dirigent reageert toch ook op hoe het orkest speelt? Precies. Het is een constante feedbackloop. De hormonen die de eierstokken produceren, zoals oestrogeen en progesteron, Ja. die reizen ook weer terug naar de hersenen. En die beïnvloeden de hypothalamus en hypofyse. Ze rapporteren als het ware terug. Boodschap ontvangen, we voeren de taak uit. En dat zorgt voor die ongelooflijke precisie van de menstruatiecyclus bijvoorbeeld. Inderdaad. Dat is geen simpele timer. Het is een dynamisch, zelfregulerend systeem. Een biologisch meesterwerk van timing. Dat klinkt echt als een Zwitsers uurwerk. Maar wat gebeurt er als dat orkest vals speelt? Ik kan me voorstellen dat veel medische problemen, onvruchtbaarheid of PCOS, Ja, absoluut. dat die in de kern hierop neerkomen. Een communicatiestoring in die commandostructuur. Signalen vanuit de hersenen komen niet goed door of de organen reageren er niet goed op. Dan is het delicate evenwicht verstoord. Het laat wel zien hoe cruciaal die timing en communicatie zijn. Elke stap in de cyclus hangt af van de vorige. Maar wacht even. Als dat systeem zo perfect is afgesteld op het vrijgeven van 1 eicel, hoe kan het dan dat er soms een foutje is en er 2 vrijkomen? Dat leidt tot een 2-eiige tweeling. Dat staat ook in je bronnen. Dat is een scherpe vraag. Is dat een storing in het systeem of heeft het ook een evolutionair doel? Nou, het raakt aan de grenzen van die perfectie. Meestal zorgt de hormonale feedback ervoor dat zodra 1 eiblaasje dominant wordt, de groei van de andere wordt onderdrukt. Oké. Maar soms is dat signaal niet sterk genoeg. Of er reageren er 2 even snel. En dan krijg je een dubbele eisprong. Ah, Je kunt het zien als een zeldzame maar natuurlijke variatie op het protocol. Geen fout, maar meer een statistische mogelijkheid binnen een complex systeem. en het leidt dan tot een 2-eiige tweeling. Maar je bronnen noemen ook de 1-eiige identieke tweeling. Dat voelt als een nog fundamenteler ander proces. Dat is het ook. Een 2-eiige tweeling ontstaat door 2 aparte bevruchtingen. Juist. Een 1-eiige tweeling begint als een normale enkele bevruchting. 1 eicel, 1 spermacel. Maar dan, in een heel vroeg stadium, als het nog maar een klein klompje cellen is, gebeurt er iets bijzonders. Het klompje splitst zich. Het splitst zich perfect in 2. En elk deel groeit dan uit tot een compleet individu. Van elkaar. Dat betekent dus ook dat de aanleg voor een 2-eiige tweeling puur van de moeder komt. Ja, dat klopt. Omdat het afhangt van haar eisprong. Terwijl een 1-eiige tweeling puur toeval is. Dat klopt helemaal.
De neiging tot een dubbele eisprong kan erfelijk zijn, via de moederlijke lijn. Een een-eigen tweeling is, voor zover we nu weten, een willekeurige gebeurtenis. Een soort biologische loterij. Precies. En vanaf dat moment, of het nou 1 of 2 embryo's zijn, begint die 9 maanden durende reis. De embryonale ontwikkeling. En dat is misschien nog wel het meest wonderbaarlijke. Ja, want die vraag blijft bij me hangen. Hoe ga je van die ene samengesmolten cel naar een complex wezen met organen, botten, een kloppend hart, een brein? Je bronnen geven de sleutelwoorden stamcellen en celdifferentiatie. Dit is, als je het mij vraagt, het meest fundamentele wonder in de hele biologie. Na de bevruchting bestaat het embryo in het begin uit stamcellen. Dat zijn de blanco oercellen. Pure potentie. Ja, ze kunnen nog alles worden. Een blanco canvas, inderdaad. En celdifferentiatie is dan het proces van het beschilderen van dat canvas. Precies. Door complexe chemische signalen in hun omgeving krijgen die cellen een opdracht. Maar wat echt verbijsterend is, elke gespecialiseerde cel, of het nou een huidcel, spiercel of hersencel is, bevat nog steeds de volledige genetische blauwdruk voor een heel mens. De rest van de informatie is gewoon uitgezet. Alsof elke muzikant in het orkest de partituur voor alle instrumenten heeft, maar ervoor kiest om alleen de vioolpartij te spelen. Exact die vergelijking. En als ze die keuze eenmaal hebben gemaakt, kunnen ze niet meer terug. Een violist wordt niet ineens een drummer. In een normaal ontwikkelingsproces niet, nee. Ze committeren zich aan hun taak. En dit proces, miljarden keren herhaald, waarbij cellen zich specialiseren en organiseren. Dat creëert weefsels, organen. En uiteindelijk een compleet functionerend lichaam. Hier moet ik altijd even bij stilstaan. Het is niet alleen een abstract proces. Het is de reden dat wij hier nu zitten, met een brein dat hierover kan nadenken. In plaats van een vormeloos klompje cellen te zijn. Precies. Het gebeurt op dit moment miljarden keren in ons eigen lichaam, om ons te onderhouden. Dat zet het wel in perspectief. En daarmee lijkt de biologische keten compleet. Maar je bronnen zoomen dan plotseling uit. Ze noemen ook nog seksualiteit en SOA's. Ja. Dat voelt als een enorme sprong van cellen naar de menselijke maatschappij. Waarom is die connectie zo belangrijk? Omdat het de cruciale overgang markeert. Van voortplanting als biologische functie naar seksualiteit als een menselijke ervaring. Ah, oké. We hebben het tot nu toe gehad over de mechanismen. De waarom vanuit de evolutie. Maar menselijke seksualiteit omvat zoveel meer. Intimiteit, genot, verbinding, identiteit. De biologie is de fundering, maar het gebouw dat we erop hebben gezet is oneindig veel complexer. Exact. Is het misschien zo dat die biologische drive zo fundamenteel en efficiënt is, dat het evolutionair de ruimte heeft gecreëerd voor onze psychologie en cultuur om er al die andere lagen bovenop te bouwen? Dat is een prachtige en, denk ik, zeer accurate analyse. Lagen die soms volledig losstaan van het doel om een baby te maken. Precies. Bij veel diersoorten is seksualiteit strikt gekoppeld aan vruchtbare periodes. Het dient de voortplanting. Bij mensen is dat grotendeels losgekoppeld. Het is een integraal onderdeel van ons leven geworden, los van de kinderwens. Het versterkt de band tussen partners. Ja, wat weer helpt bij het samen opvoeden van kinderen. Maar het heeft dus ook een eigen waarde gekregen. En de vermelding van SOA's is dan de realistische herinnering aan de consequenties binnen die bredere menselijke ervaring. Inderdaad. Zodra de daad wordt losgekoppeld van de voortplantingsfunctie en een sociale, recreatieve rol krijgt, ja, dan worden de gezondheidsrisico's en de verantwoordelijkheid daarbij ook een maatschappelijk thema. Het benadrukt de noodzaak van kennis. Van kennis, bescherming en zorg voor jezelf en de ander. Het plaatst de hele discussie in de moderne wereld. Hoe gaan we om met deze krachtige, fundamentele biologische drijfveren? Wauw, we hebben echt een enorme reis afgelegd, volledig gebaseerd op de kernpunten uit jouw bronnen. Zeker. We begonnen bij de meest fundamentele keuze van het leven. Kopiëren of mixen. De efficiëntie van klonen tegenover de veerkracht van genetische variatie. Vervolgens zijn we ingezoomd op het menselijk lichaam. Op dat hormonale orkest dat vanuit de hersenen wordt gedirigeerd. Om de complexe symfonie van de voortplanting te regisseren. Met al zijn precisie en zeldzame variaties.
En we eindigden bij het meest ongelofelijke proces van allemaal. Hoe die ene bevruchte cel via de magie van stamcellen en de uitgeschakelde informatie in ons DNA... Kan uitgroeien tot een compleet en uniek mens. Als je één ding hieruit moet meenemen, dan is het dat voortplanting een proces is dat op meerdere niveaus tegelijk plaatsvindt. Van het moleculaire niveau, via het hormonale netwerk, tot de interacties tussen individuen. Alles is onlosmakelijk met elkaar verbonden. Precies. Absoluut. En om je nog iets mee te geven om over na te denken. Iets wat direct voortvloeit uit de thema's in je eigen bronnen. Ik ben benieuwd. We begonnen met het concept kunstmatig klonen. En we spraken uitgebreid over de enorme potentie van stamcellen. Dit zijn niet langer alleen biologische beschrijvingen, hè? Nee, het zijn krachtige opkomende technologieën. Precies. De vraag voor jou is dan ook, waar denk je dat de grens ligt tussen het repareren van het menselijk lichaam met deze technologieën en het ontwerpen ervan in de toekomst? Essa kitabata un compilation di differente tema tocante e topico voort planting y sexualitate. Si bota interesada en más compilation di qualche otro tema di biologia of otra materia, mi por hasie sei pabo. Tambe mi por genera flashcards di cada podcast pa asinabo por train pa qualche examen of pa qualche prueba. This compilation was prepared by Pursi Cecilia with the assistance of AI.